Deze week in Lembourgeois, teken- en schilderles op kasteel Meer en meester patissier bereidt zich voor op Pasen. Ja, dit is het kasteel van Meer in het Zuid-Limburgse Heuvelland. En daar zitten een aantal bijgebouwen bij. En een daarvan hier in de hoek, daar is gevestigd de Meerse School. En daar kun je leren tekenen en schilderen. Ja, als je hier zo staat, denk je, ja, zo is het leven eigenlijk bedoeld. Dat is ook zo. En het is ook zo. Hè? Het leven is misschien zo bedoeld, maar hier leven we dat leven. De Meerse School, dus nou ja, dat is vrij duidelijk, hè, bij het kasteel van Meer. Een cursus om te leren schilderen, is dat vanaf punt 0 of moet je wel al een zekere vooropleiding hebben gehad of een talent? Het talent komt altijd van pas. Maar ik zou willen zeggen dat je vooral plezier moet hebben in tekenen en schilderen. Plezier moet hebben in kijken. En ook plezier moet hebben in leren kijken. Je moet iets willen leren. En dan kun je in feite vanaf elk instapniveau kun je gaan meedoen. En langzaamaan natuurlijk verder ontwikkelen. Dat is de bedoeling. Ja. En zijn er dan hier klasjes? Ik wil zeggen niveau 1, 2, 3. Het loopt eigenlijk een beetje door elkaar heen. Ik ben er ook wel een voorstander van om juist beginners en meer gevorderden met elkaar in één ruimte te laten werken. Want ik zeg ook wel vaak, het tekenen en schilderen is het enige vak waarbij je mag afkijken. Je kunt zoveel van elkaar leren en dan is het juist heel erg goed om mensen met een verschillend niveau van werken bij elkaar te zetten. Want je kijkt naar elkaars werk, je leert van elkaar, je praat er met elkaar over en daar wordt de groep als geheel alleen maar beter van. De basis is altijd het tekenen. Daar begint het toch mee. Simpel met een houtskooltje. Wil je leren schilderen, zul je toch ook eerst goed moeten leren tekenen. Goed moeten leren om verhoudingen in te schatten. Heb je dat goed in de vingers, toonwaarden. Dan kun je de stap zetten naar kleur. En dan kun je ook helemaal los daarmee gaan. Dus zo zit er wel een opbouw in. Van tekenen naar schilderen. En dan kun je natuurlijk ook gaan specialiseren. Zoals met grafiek. Inderdaad, met etsen. Dat is ook een techniek die ik zelf beoefen. Maar het komt altijd weer terug op het tekenen. En dan altijd zeg maar landschappen als beeld of ook modellen, mensen, gezichten? Ja, ook daar probeer ik erg in te variëren. We hebben nu net een blok afgerond van een maand of 3 lessen op maandagavond alleen maar naar model getekend en geschilderd. Als je naar buiten gaat, natuurlijk ga je dan bezighouden met landschap. Maar het kan ook zijn met architectuur. Er zijn natuurlijk allerlei interessante gebouwen. En dan kun je gaan specialiseren in perspectief bijvoorbeeld. En in het landschap juist natuurlijk ook in kleur en weidsheid en ruimtelijkheid. En dat is ook het mooie van deze plek. De enorme variatie aan onderwerpen die je hier tegenkomt. En daar hoef je maar 10 meter voor te lopen en je hebt weer een ander motief te pakken. En dat is juist zo leuk, zeker voor de cursussen buiten, dat de cursisten zelf kunnen kiezen waar ze aan gaan werken. Alle mogelijkheden heeft het in zich. En hoe kwam je op het idee om zo'n schildercursusschool te beginnen en waarom speciaal in Meer? Ik geef al heel lang les. Eigenlijk gelijk na mijn opleiding aan de academie in Amsterdam ben ik gaan lesgeven. Aan middelbare scholieren. Het is natuurlijk ook, daar kun je heel veel mee. Maar vooral als je zoals ik geïnteresseerd bent in klassiek, figuratief tekenen en schilderen, is het ook heel erg leuk om dat te leren aan mensen die precies dat willen leren. En daar heb je tijd voor nodig. Dat gaat niet in het bestek van een normaal lesprogramma op een reguliere school. Dus je hebt daar en de mensen voor nodig die daarin geïnteresseerd zijn en tijd. En hier werken we vaak een hele dag of een hele avond aan één onderwerp. En er zijn mensen die dat graag willen leren. Die willen leren dat wat ze zien over te brengen op het platte vlak. En zijn dat mensen die dat puur ter ontspanning doen of ook om het leven te verdiepen? Dat is heel wisselend. Je hebt inderdaad mensen die dat
eigenlijk ook alleen doen tijdens de les. En dan de rest van de week doen ze weer andere dingen. Maar die toch graag zo nu en dan nog eens bezig zijn met tekenen en schilderen. Maar er zijn ook mensen die al een vakopleiding hebben gehad in de kunstzinnige hoek. Maar toch het idee hebben nog die klassieke basis te missen. Want dat vind je niet zo snel op reguliere opleidingen, op reguliere academies. Dus zo heb ik ook mensen hier die zeggen van nou, maar ik kan al wel wat en ik werk als illustrator. Maar ik wil zo graag dat vak beter in de vingers krijgen. Dus zo zie je maar, het is heel divers waarom men hier binnenkomt. En cursisten, zijn dat dan romantische dromers? Een klein beetje wegdromen kan geen kwaad om tot mooie beelden te kunnen komen, is het niet? Pasen is een belangrijke periode voor patissiers. In het Waalse Batisse, pal onder de grens bij IJsden, heeft meester patissier Jean-Pierre zijn atelier gevestigd. Hij leerde het vak bij de beste patissiers in Frankrijk en dat resulteert in ambachtelijke creaties op sterrenniveau. C'était toujours le principe pour travailler artisanal? Toujours depuis 30 ans qu'on existe, on a travaillé artisanalement. Donc mes grands-parents, mes arrière-grands-parents ont lancé la boulangerie à Aubel en 1930. Ouais. Après mes grands-parents ont repris jusqu'en 1969. Ouais. Mes parents ensuite. Nous sommes rentrés, ma femme et moi, dans l'entreprise en 1990. Ouais. Ensuite, en 2000, nous avons repris l'entreprise et depuis toujours, on travaille artisanalement. Oui. Alors maintenant, on s'est développé, on a agrandi l'infrastructure, mais toujours dans le respect des produits et de l'artisanat. Oui, parce qu'en début, on a eu seulement un magasin. Hein? Nous avons commencé, donc, quand on a repris en 1990, ouais. C'était toujours un seul magasin. Ouais. En 2000, on a commencé à agrandir le salon de thé, le magasin à Visé, Batisse, 2 à Liège, Beaufailly, Aubel toujours bien sûr. Ouais. Donc maintenant ça nous fait 2 salons de thé, Aubel à Liège et 7 magasins. Oui. Et je pense que nous allons pour l'instant rester ouais. Comme ceci, parce qu'on doit pouvoir gérer tout de la production à la vente, donc c'est déjà beaucoup d'occupation et beaucoup de travail. Ouais. Donc il faut pouvoir maîtriser tout le processus et c'est pour ça qu'on veut se limiter aussi maintenant ici. Ouais. On part régulièrement à Paris ou à Issy-Ajo dans des écoles de formation pour la fine pâtisserie. Maintenant, avant c'est toujours moi qui y allais, maintenant on essaye de déléguer et ouais. D'envoyer au minimum une fois l'année de nos collaborateurs ou alors c'est l'école qui vient directement ici. Ouais. L'école de Paris vient ici pour nous former et alors tout le monde peut profiter okay. De la formation et pas seulement une seule personne qui après ouais. Doit réexpliquer à toutes. Ouais. Mais on peut dire que c'est un style parisien ou en tout cas un style français. Je pense qu'on essaye de se rapprocher le plus possible de ce style un peu plus fin, de pâtisserie ouais. Fine. Les clients ont évolué aussi, la pâtisserie aussi. Donc les clients veulent autre chose que ce que mangeaient nos grands-parents. On peut dire que c'est culinaire, hein? C'est comme un dessert dans un restaurant étoilé. Je pense que la pâtisserie a autant sa place qu'un grand restaurant ouais. Et c'est très bien comme ça. Ouais. Et est-ce que c'est pas difficile de trouver encore des produits naturels ou même peut-être biologiques ou quoi, en tout cas qualitatifs pour faire des produits. Alors pour ça on travaille exclusivement avec des fournisseurs que l'on connaît depuis des années et des années, ouais. Des fournisseurs qui viennent par exemple essentiellement de Belgique, des produits locaux pour tout ce qu'on trouve ici. Ouais. On ne va pas chercher des fraises à Tartampion alors qu'on peut les avoir ici avec des récolteurs ici. Et souvent, vous présentez des nouveaux gâteaux, des œufs pour le Pâques, etc. Hein? Alors nous réalisons au moins une fois par mois
Ouais. 3 fois par trimestre donc, un nouveau gâteau pour essayer de renouveler toujours l'assortiment dans le magasin et pour étonner les clients et pour aussi motiver le personnel. Ça motive quand on voit toujours des nouvelles choses que de rester toujours sur les mêmes acquis, on se lasse. Donc il faut toujours sans cesse innover et c'est ça qui nous fait plaisir également. Et ici, nous avons vu beaucoup de gens, beaucoup de personnel ont fait tout encore avec la main. C'est un autre marché que le marché de supermarché où on a des produits qui sont déjà demi-fabriqués avant. Hein? C'est un autre monde. Hein? Donc ici, dans les pâtisseries artisanales, on fabrique tout de A à Z tous les jours. Donc rien n'est acheté en produits semi-finis dans les entreprises extérieures chez les industriels. Et est-ce qu'on a suffisamment de gens qui peuvent goûter la différence entre l'artisanal et le truc fabriqué? Je crois qu'il y a toujours des clients qui sont intéressés par quelque chose de nouveau et quelque chose de goûteux et ils savent faire la différence, bien sûr.